vraag het jou. Ik vraag nog één keer. Wil je het even opruimen? Dankjewel. Amber en Esra binnen 12 van de 10 leerlingen die het joert tussen een beetje verplicht wachtrennen op Comenius Samenhof in Ljouwert. Ze houden haar klasgenoten in het skoft scherp in de gaten. Maar we hebben al maar een paar mensen aangesproken en zo, dus het gaat ook goed. Het project rent zo'n oktober en is bedoeld oerlijst te beheinden. Nou, net echt een vechtpartij, maar dan ben je wel... bijvoorbeeld bij Sinterklaas werden piepen uit naar huis gegooid of we worden uitlaken of zo aan het begin, maar dat, op het les wordt het wel minder. Is dat dan nog wel leuk? Ja, ik vind het wel een beetje grappig en dan maar het was nog vreemd van was het opruimen en dan ben je misschien 10 peperminuten of zo, dan maakt het nog 1 voor 1 opruimen. Het gaat net alleen om dat mensen gewoon onder regels. Leren hier toch ook heel veel sociale vaardigheden. Want ja, we horen ongesprekken, complimenten, Jan. Dat zijn vaardigheden die ben je straks in de maatschappij, ik broeken matten. Dus wat dat betreft snijdt het mes om twee kanten. Op een squal in Den Haag is de squalwacht betocht. Het fenomeen krijgt nou nijvolging in Friesland bij Comenius en Pietrielles. Net alleen nog in de squal op het wachtroom, maar ook boeten op het plein. Annelbouw, wil je dat we even opruimen? Ja, dat is goed. Alle weekend binnen orenleerlingen op bar. En aan het eind van het squal hier hebben ze dan alle keer 2 weken dienst. De hoeren tellen boppendot mee voor de maatschappelijke stages. Hé Ramon, wil je dat wel even opruimen daar? Hé Ramon! Wil je het opruimen? Oké, kom maar, gele kaart. Zo'n bepaalde macht, zeg maar. En ja, dan doet er wel beter op voor het milieu en zo. Ik krijg wel van de schoonmaak aan het eind van de dag terug van hey, het is een stuk schoner als dat het... dus voor de schoonmakers, die hebben er wel profijt van. En die blauwe jasjes? Ja, die vallen heel erg op, ja, klopt. Dan kun je wel zien dat de schoolwacht hier loopt. Er is net verraap? Ja. Eigenlijk wel. Maar ja, hoort erbij.